Welkom terug en leuk dat je weer kijkt hier op YouTube. Mensen, het is tijd voor een nieuwe review. Jazeker, het is tijd voor een nieuwe review. Ik vond dit bier bij Unomas in Utrecht. Goede tent altijd, mooie bieren. En ik was heel erg benieuwd. Het heeft een helikopter over, ik weet niet of hem hoort. Get to the chopper. Nou, nou. Goed. Mijn Arnold-depressie. Very good. Nee, ons. Ja, nice. Sommigen vinden het leuk. Nee, goed. In ieder geval, deze kwam ik tegen en toen dacht ik, ja, dit is wel een mooi review bier. Het is een collaboration. Zag je al in de intro, denk ik. Tussen Brouwerij Kees en de Moersleutel. What? Damn, son. Het is de Smeer Kees. Een peanut chocolate stout. Check it out. Dat rijmt ook nog. Moersleutel. Kees. 14,9%. Damn boy. Staat erop. Get your motor running. Collaboration with the Moersleutel. Echt super tof. Wat ik zei. 14,9%. Holy shit. En het is een 44 milliliter. Dat is wel aardig. Ik kan hier wel lekker lang over doen. Zeg maar. Ga ik ook doen. Genieten van deze dag. Gaan we openmaken. Ik wou zeggen, ik heb proper glassware. Maar het is een beetje half proper glassware. Want het is een glas van, jawel, de Moersleutel. Sleuteldag 23. Het is inmiddels volgens mij ruim, nou, laat ik zeggen een jaar en een maand. Of twee is het geleden dat deze dag was. En deze dag zal altijd in mijn geheugen blijven staan. Het is echt een fantastische dag. Jammer dat hij dit jaar niet was. Wellicht dat hij weer een keer terugkomt. En als hij terugkomt, dan ben ik zeker van de partij. Het was echt super gezellig. Super leuke mensen. Lekker eten. Mooie herinneringen. We gaan hem inschenken. Here we go. Ja, schenkt donker in, maar niet blubber zwart of zo. Niet dat je denkt, nee, dat niet. Maar eenmaal in je glas, ja, weet je, het ziet er toch wel donker uit hoor. Kleine belletjes, mooie compacte schuimkraag. Echt wel prachtig. Onderkant zie je licht doorheen. Het valt mij. Ga kijken wat hij doet in de neus. Here we go. Pindakaas. Pindakaas. Nou, meer. Nee, ja. Ja. Maar ook eigenlijk toch meer Snickers. Snickers. Dan gaat het goed, hè? Oké. The craft masters of Moersleutel are true engineers. When it comes to brew beers, a peanut butter and chocolate treat like your favorite candy. Mooi. Mooi. Ruikt goed. Ruikt echt goed. We gaan kijken wat hij doet in de smaak. Ik zou zeggen, mensen, proost. En als je deze een keer gehad hebt, laat het mij even weten wat jij ervan vond. Cheers. Ja, lekker. Wow. Oké. Allereerst, lekker plakkerig. Plakkerig, vol. Pinda's. Zeker. Chocoladetonen. Ja, dit is wel echt zo'n Snickers verhaal. Het is echt een Snickers verhaal. Erg lekker. Erg lekker. Erg lekker. Remy, weinig tekst. Klopt. Maar dit zijn wel bieren, die moet je niet elke dag drinken. En drink je elke dag zoeken? Nee, dat doe ik dus niet. Maar ik bedoel meer te zeggen van, soms is het verleidelijk als je in de winkel staat. En er komen weer nieuwe bieren en dat je denkt, die moet ik hebben. Nou, dat is bij deze ook. Die moet ik gewoon hebben. Ik vind, de collaboration zelf vind ik echt fantastisch. Het zijn twee, één van, nee, niet één.
zijn twee van de Nederlandse brouwerijen waar ik echt altijd denk, oh, fantastisch. En bier is fantastisch. Het is echt, echt heel lekker. Puntje van kritiek. Ik hoor het je denken. Heb je geen kritiek? Jawel, die heb ik. Hij is niet barrel-aged. Kritiek. Als hij nou nog een mooi barrel-aged zou zijn. Oh, op eilevaat of zo. Ik noem maar wat. Ik noem maar wat geks. Dat zou natuurlijk fantastisch zijn. Misschien is die ook nog in de maak, weet jij veel. In ieder geval, ik ga hem lekker opdrinken. Ja, bedankt voor het kijken, liken, delen, abonneren. Ben je nog niet geabonneerd, druk even op abonneren. En Bierkiek Holland gaat gewoon lekker door met reviewen. Soms is het wat stiller en soms ben ik er weer. Het heeft allemaal te maken met de waan van de dag. Maar één ding. We will never stop. Toch? Misschien soms eventjes rustig aan. Maar we gaan gewoon door, want het blijft leuk. Althans, ik blijf het leuk vinden om tegen mezelf te lullen. En jullie proberen te entertainen. Ja toch? Tot de volgende keer. Cheers.